Eén momentje. Veel plezier! Doei! Dat was de vader. Oh. Jonge Hannes was de vader van mijn schoolvader. Oh. Ja. Ja. Je mag meer dan één nemen hoor. We hadden weer gehoord wat ze zeggen. Ja, dat was de vader. Ja, daar gaan we. Ja, gaan we. Wat is dat? Hier, ik kwam op de gast nou. Is die ook? Gewoon in Beieren, maar ik ga maar hier niet aan. Oh ja? Ja, dat was... Maar dat was alleen maar 4. Best Erik hoor. Nee. Dat was leuk, leuk, hè? Ja. Nee, ik kan hem gelijk in bij.
presenteert.